Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer krijgt week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is een heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De moes. Op een morgen rennen Pier en Marieke te jaren naar squallen. Wat haast daar in de tas? Drinken? Voor in de pauze? Maar wat ritselt er dan? Hé, Pier. Wat haast er nog meer in de tas? Een moes. Een moes? Hm? Ah, meidje dat de kot wie is. Nee, weer. Sjom maar. Oh, een skotsje. Hoe komt ze er aan? Hoe komt hij in het kooiken? Dat is een moezeval. Een moezeval? Ja. Wij hebben hele oren moezeval. Dit is een lokkooike. Dan kist ze libbend vangen. Dus Memphis aan oren moezeval zielig. Als hem hierin lokkest, met een stukje cheese of zo, dan valt het lukje dicht. En dan haast hem. En wat dan? Wat doet er dan mij? Ja, dan kist ze weer loslitten. Ergens oosters zo. Dus Mem vregen of ik hem mij nimmer boer naar het parkje. Parkje? Ja, daar komen we om ons langs. Dan liet ik hem daar wel los. Als Pier en Marieke terug het parkje rennen, bleef Pier staan bij een bosje dichte struiken. Marieke, wacht je even. Hier achter die strukjes ging die moes mooi loslitten. Dan kan hij daaronder verdwijnen. Pier verdwijnt achter het bosje. Hij manoeuvelt daar wat om. Marieke bleef op het paadje staan. Zo, die redt hem alweer. Kom, we moeten avanceren. We zijn al let. Het is een lange morgen op squallen. Pier zit hem wat te vervelen. Hij had zijn werk al af. Hij mocht nou lezen of tekenen, maar hij had de kop er net echt meer bij. Voor in de klasse hing het een klok. De wijzers gingen zo stadig vooruit. Pier zou ze wel een trilke jaan willen. Om tonnen voer ik te squallen uit, maar Pier was al lang net meer wachtje. Als de wijzers op kwartier vertolven staan, dan pakt er zijn tas van de groen. Hij manoeuvelt er wat in om en dan laat hij de tas weer del. Marieke die zit in een bank achter hem en die sjocht verheerd naar de tas. Die beweegt een beetje. In één shit er wat uit. Moes. Pier. Ik heb de moes. Marieke, st. Wat is er? Sje nee, juf. Een moes. Een moes in de klasse. Wat zoist? Een moes? Ja, juf. Daar gaat er. Onder juf haar bureau. Wat er? Oh, nee, help! Oh, een moes! Oh nee, kip, voet, keer wij! Oh jongens, wat moeten we nou? Nee, boeten. We moeten hierbij. Anders bieter, juf. Juf, die boppen op een stoel. De bern stoven uit de banken en het moesje verdwijnt onder de kast. Wegrennen! Sjoggen je hem nog? Ja, hij zit nou onder de kast, maar hij kan er zo weer onderbij komen. Nee! Oh nee, hè. Onder de kast, zoist? Oh jongens, ik vind dit zo eng. Ik wil je waai. Wij ik ga naar boeten. Ja, geef maar gauw. Alle hier het lokaal uit. Ik bel je de politie. Nee, de conciërge. Dat iemand hem vangen. Dat litte de band haar net wakker zezen. In een omsjoch steen ze alle hier op een gong. Juf tot de deur van het lokaal goed dicht. Maar wij, hoe is juf? Hoe laat is het zien vertolven? Ja, nou, ik kom dat lokaal net meer eens zolang dat beest er nog zit. Ja, Pier, het is goed. Geef maar naar hoesta. Yes. Pier is joet haast een kwartier jeder thuis uitskwallen als op orendagen. Zijn mem sjocht verheerd op als er de keuken instapt. Nou, Pier, best er nou al? Of ben je hem jij eruit kwam? Ja, we hadden laatst een kwartier vrij kregen. Er zit een moes in het lokaal. Een moes? Hij hem op squallen ik al last van moezen? Nou, geen leesje. Ik vond het wel leuk. Wat viert van moes? Een hoesmoes of een veldmoes? Dat weet ik net. Maar hij likke precies op die moes die wij hier heen. Wat? Oh, Pier. Zorg mij eens aan.
Waar haast o die moes loslaten? Op een goed plakje. Mem zei ommers, zie ik maar een goed plakje voor hem uit. Nou, dat had ik hier.